Dit is de gemeente Sittard en als we de camera dan draaien naar het oosten zien we hier Duitsland, de gemeente Zelfkant. Ooit samen met Sittard onderdeel van het hertogdom Gulik, nu hard gescheiden door een landsgrens. En dieven profiteren van die grens. Wenn irgendwas gestohlen wird, ob es Autos sind oder so, je nachdem von links nach rechts oder rechts nach links, wohin verschwinden diese, woher kommen auch Täter, ob aus Deutschland oder aus den Niederlanden, dass man diese Dinge auch verfolgen kann. Ich denke, das ist sehr wichtig. De samenwerking op de werkvloer verloopt goed, maar de politie loopt nog steeds tegen veel bureaucratische regels aan. Vooral als het gaat om privacy. En daarom heeft Politie Limburg een brief geschreven naar de minister van Justitie. En laten we dan, hebben we het aan de minister van Justitie gevraagd, geef ons dan meer ruimte om grenspolitieteams in te richten. Dus samen met de Duitsers en de Belgen. Geef ons ruimte om informatie uit te wisselen. En geef ons mogelijkheden om bijvoorbeeld met nummerbordherkennende camera's criminelen proberen tegen te gaan. Het initiatief wordt ondersteund door het Belgische politiekorps Maasland. Door het feit dat natuurlijk de criminelen niet met een grens werken en die grens ook echt gebruiken, kennen, dan hier actief zijn, rap de grens over. Dat kan in het kader van witwassen zijn, drugs, gewoon ook diefstallen, braak. En dat is toch wel belangrijk dat ook de politie die grens niet moet gebruiken en echt kan enorm samenwerken. Dank dat je daar bent. Ja, dat is zeer wichtig. Zeg goed dat je hier zit. Dank je. De politiesamenwerking over de grens kreeg afgelopen jaar al een boost met de ondertekening van het Benelux-verdrag. En in nette taal werd vorig jaar een grensoverschrijdend politieteam gelanceerd. Iedereen praat over grensoverschrijdend samenwerken en hier laten we het zien. En zeker op het gebied van criminaliteit is het hard nodig. Limburg heeft 351 kilometer buitenlandsgrens. Een crimineel kijkt daar niet naar, die vliegt er overheen. En als je door samenwerking erachteraan kunt gaan en hem gewoon bij de kladden kunt pakken, daar zitten de mensen op te wachten, nergens anders op. Maar dat in de kladden pakken struikelt vaak nog over formele regels en daarom vraagt de politie Limburg om meer ruimte. Die brief is naar de minister van Justitie gegaan en dat is eigenlijk de brede oproep van Limburg heeft een aantal stevige problemen als het gaat over georganiseerde criminaliteit. En daar zou het ons heel erg helpen als hij ons experimenteerruimte geeft om meer informatie uit te wisselen met de buurlanden. En wat ik daarnet eigenlijk zei, hè, om ook met camera's aan de grens criminelen er uit te kunnen vissen. En dat, volgens mij zijn dat kansrijke initiatieven waarvan ik eigenlijk hoop dat de minister daar ook positief op gaat reageren.